De regering en de vakbeweging willen samen verder op het pad van dialoog. Die ondersteuning heeft onder meer geleid tot het tripartiet akkoord. Het staatshoofd riep op het pad van dialoog en communicatie voort te zetten. In het afgelopen jaar de sociale partners, in dit geval de overheid, de vakbeweging en het bedrijfsleven wel dicht bij elkaar zijn geweest en dat er daarvoor overlegmomenten zijn geweest met een collectie van ministers. Minister Achaiber Singh en ik hebben met u verschillende malen gesproken. Het heeft uitgemond in een agenda. Een agenda dat nog niet helemaal is afgerond, dat weten we. Maar de uitstaande zaken staan op agenda en we hebben een traject daarvoor uitgezet. We hebben daarnaast een groot deel van die agenda via het tripartiet overlegorgaan kunnen beoordelen, bespreken, analyseren met uw bijdrage, met die van het bedrijfsleven en de regering en de overheid. Is er een sociaal akkoord, een tripartiet akkoord daaruit voortgekomen. En ik denk dat dat op zichzelf een historisch moment is. Dus ik wil u allen feliciteren en bedanken voor die samenwerking over het afgelopen jaar. Wij hopen uiteraard op een voortzetting daarvan en wij staan open. Maar dat zal de president zo meteen aan u voorhouden voor verder overleg. Er is vertrouwen nodig om het bedrijfsleven te stimuleren. En het bedrijfsleven te wijzen op het feit dat men moet gaan investeren. Dat men moet gaan investeren in de productie. Omdat die werkgelegenheid in de productie zo belangrijk is. In de eerste plaats voor de werkgelegenheid, maar in de tweede plaats ook voor het inkomen. En ik wens dat de president als doelstelling kan stellen dat u het komend jaar tenminste 50 productieve bedrijven opent. Waarbij productief te maken heeft met 1. Produceren, maar ook ICT. Maar dus dat de bedrijvigheid vooral gestimuleerd zal moeten worden. Omdat wij die duurzame werkgelegenheid zo nodig hebben. Voor de vakbeweging moet ik zeggen dus dat het besteedbaar inkomen van de Wrokkelmans is de afgelopen tijd behoorlijk wat we noemen geërodeerd. Dus dat wantaki, de mensen werken, maar een groot gedeelte komt helaas niet uit. En daar kijken wij naartoe. Aan de ene kant vanuit die overheidssfeer, maar dus ook vooral waar de meeste werkers zijn, dat is de particuliere sector. Want pas als die particuliere sector gaat groeien, dan kunnen wij denk ik succesvol het vraagstuk van public sector reform aanpakken en uiteindelijk ook zien dus dat het succes zal hebben. Dus kortom, de woorden die wij van de vakbeweging meegeven, dat zijn twee woorden. Vertrouwen en integriteit. Integriteit is duidelijk. Wat wij toezeggen, dat moeten wij doen. En wat wij doen, dat zijn de dingen die we hebben toegezegd. En vertrouwen zal maken dus dat de vakbeweging intensiever gaat deelnemen aan de processen van economische vooruitgang. Ik dank u en ik wens u allemaal hier namens de vakbeweging in Suriname in de eerste plaats gezond en in de tweede plaats goed 2020 toe. Dank u. We hebben gemeend om heel vroeg in het jaar overlegmomenten in te zetten. Om het jaar zo goed mogelijk in te leiden. Met goede bespreken, met goede afspraken. Maar ook met een stukje waardering. En dat hebben we gedaan de afgelopen periode met onze medewerkers. Werkzaam op
met name het ministerie van Financiën, de belangrijke instituten, omdat zij uiteindelijk de lead gaan nemen dit jaar bij de uitvoering van ons herstelprogramma, maar ook nog ons IMF-programma. Natuurlijk gaan we nog naar de andere ministeries, maar we houden rekening met COVID. Alle plannen zijn gecanceld van het afleggen van bezoeken naar de verschillende ministeries, ook naar je eigen kabinet personeel. Maar het is ons vandaag gelukt, ook met een achtneming van de COVID-regels, om met de vakbonden, de vakbondsleiders te zitten om het jaar in te luiden. Morgen zitten we met het bedrijfsleven om ook met hun van gedachten te wisselen. Dus laat me allemaal u een gezond en goed, gelukkig, maar met name een productief jaar toewensen. De regering heeft vanaf haar aantreden heel duidelijk aangegeven dat wij een speciale plaats toekennen aan de vakbond. We erkennen de vakbond, we erkennen de vakbondsrechten, we erkennen de arbeidsrechten, maar meer nog, we erkennen ook hun positie. En dat hebben we gedaan door constant de vakbonden te informeren over ons beleid, over de maatregelen. Met datgene wat achter minister Buitenlandse Zaken ging knallen, aangeschoven kreeg. En de bedoeling is dat ik een toast uitbreng op jullie als vakbondsleiders, vakbondsorganisatie, alle medewerkers. Maar in het bijzonder naar alle arbeiders die jullie vertegenwoordigen. Dat een beter jaar mag zijn. Een jaar waar de arbeidende klasse en met name ook het totale volk voor datgene wat ze als offers hebben gebracht terug mogen krijgen. En dat ze daarmee meer motivatie kunnen krijgen, koopkracht kunnen krijgen, de situatie thuis beter zal zijn, gemotiveerder worden om een bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van ons geliefde Suriname. Cheers, op jullie gezondheid. Cheers. God bless you all.